van huwelijksfeest. Terwijl hij met zijn moeder naar het trouwfeest liep, droomde Jezus verder over hoe de wereld er zou uitzien als iedereen God zou kennen. O, vooral vrede, dacht hij. Mensen die elkaar niet wegdrukken of uitbuiten, geen ziekte of gehandicapte mensen meer, geen armen of ongelukkigen, geen mensen die worden uitgesloten. Iedereen zou erbij horen. Eén groot feest zou het zijn. In Cana was het feest al aan de hand. Er was muziek, er werd gezongen en gedanst. Er was lekker eten en heerlijke wijn. Jezus ging bij een stel vrienden zitten. Ze hieven samen het glas op. Op de bruidegom, riep de een. Op de bruid, riep een ander. Op de nieuwe tijd, zei Jezus, ze dronken. Wat bedoel je precies? Vroeg de jongen die op de bruid had getoost. Er komt een nieuwe tijd, zei Jezus. Alles wordt anders. Mensen gaan leven zoals God het bedoeld heeft. Daarvoor moeten we durven kiezen. Opeens liep een van de bedienden zenuwachtig naar de moeder van de bruid en fluisterde hem iets in het oor. De wijn is op. Het gezicht van de vrouw betrok toen de bediende langs de tafel van de moeder van Jezus liep, hield ze hem tegen. Dat was een groot probleem. Een feest zonder wijn, dat kan gewoon niet. Maria wenkte Jezus dichterbij. De wijn is op, fluisterde hij. Dat was een groot probleem. Nee, zei ze. Jezus haalde zijn schouders op en klemde zijn kaken op elkaar. Zijn ogen dwaalden af. Wat had hij daarmee te maken? Wat verwachtte zijn moeder van hem? Dat hij meer wijn tevoorschijn zou toveren? Zo werkte het niet. Zo iemand wilde hij niet zijn. In zijn ooghoek zag hij een paar vrouwen dansen. Het was een mooi feest. De mensen waren vrolijk. En ze wensen het bruidspaar het allerbeste. Jezus zuchtte. Was de hele wereld maar zo mooi als het feest? Waren de mensen maar overal zo blij en goed voor elkaar als hier? Mijn feest! Het is een begin, dacht hij. En plots nam hij een besluit. Hij stapte naar de bediende en vroeg hem om de kruiken te vullen met water en het te laten proeven aan de wijnmeester. Ze aarzelden, maar een blik van Maria overtuigde hem. De wijn was verrukkelijk. Het feest is gered. De droom van God is begonnen.